Ze kwamen weer op het toneel voor de derde keer in de week. De haatrolspelers in het dramaspul REC. Toxicologen, onderzoekers, controleurs, deputiëren en directies van Omrin en REC. En weer vliegen ciphers, dioxines en zoutzoekgegevens op tafel. En die wenners, die wien de REC. Maar dan zonder ciphers, maar mooi ervarings. Ter hoogte van de havenstaten en het Chinese restaurant op de Zuiderhaven kwam ons een vieze, stinkende, ziekenmakende geur tegemoet. Bij het monument van Tjerk Hiddes zei ik nog: dit voelt niet goed. Laten we teruggaan. De afgelopen luidt onder vuur. Er moeten maatregels komen. Maar ook er. De bypass, de opstartprocedure en de piep. Die laatste weer werpunt van discussie. Ik daarover wie de menings verdeeld. De piep moet omheen nevens gewoon. Net omdat het echt helpen zou, maar om de rest voor om te brengen. Je kunt er allerlei argumentaties onderleggen, maar een belangrijke argumentatie is gewoon de maatschappelijke rust die je daarmee kunt bereiken. Waarmee niet gezegd is dat het probleem van de REC is opgelost door een hogere pijp. Maar ik heb het idee soms wel eens van iedereen wil het graag. Maar er zit er niet de eerste stap om te beginnen. En volgens mij laat je die omringen. Voor oren alleen nog maar meer reden te wantrouwen. Als het nou bewezen is dat die piep omheen moet en dat die oors niet goed is, dan de bestaansrecht van de REC maar lege piep voort is, hij is een groot probleem nevens mij, want wij, tenminste GroenLinks, zie dan sowieso het stemmen. En dan de directie van Omrin. Die had ze het lieket een soort krediet verspielen. Aan zijn belang wel dat ze opstappen. We hebben in 2012, toen is een volle discussie geweest, hebben we al zo van nou, de bus is de maatast vol. We verwachten nou verbetering. En ik constateer dat het rijden vierde weer op dezelfde situatie zitten, dus wij zijn klaar. Maar dat is de directeur net van doel. Mijn conclusie, er gaat nog heel wat REC door de piep, voordat er oerinstemming is hoe de toekomst van de REC. Daarvoor zullen nog wel wat meningsverschillen geslecht moeten worden, denk ik. Morgen in de steden en in de Rie van Haas wordt er weer praat over de REC.